Hoe heet die? Wimpy. Wimpy. Zit er ook een aan- en uitknop op? Nee. Nee. Wat, protten we Limburgs of Nederlands? Limburgs mag, ik versta het, maar ik kan het niet terugspreken. Oké. Waar zijn jullie van? Oh, L1 of zo? Ja, wij zijn van L1. Wimpy, godverdamme. Allee. Bestaat dat nog, L1? Ja, al die toestanden. Vanochtend wel. Ja. Ja, heb jij gecheckt? Of we vanochtend... Ja? Vanochtend bestonden we nog. Ah, oké, dat is goed. Mag ik je zeggen? Ja, tuurlijk. Hoe heet je? Wimpy. Hoe heet Fanny. je? Fanny heet ik. Fanny. Fanny, Ja. dit is echt... Toen wij hier waren, Oh, de jullie vorige zijn keer, al eerder geweest? was er niemand thuis. En toen waren de brandnetels nog niet zo hoog als ze nu zijn. En toen zag je de herdershond nog. Ja, er staat een hond bij. Een hond. Hebben ook altijd nog jonge hondjes bijgestaan. Oh. Ja, Zie je de kleine herdershond, herdertjes. Rudy? Nou zie je hem niet meer, denk ik, hè? Onder de brandnetels. Links naast Jezus staat een bruine herdershond. Ja, kijk. Waarom staat er een hond bij Jezus, Fanny? Ja, Jezus waakt toch over je? Nou ja, een hond ook, dachten wij. Oh, dus er moet Dat ook staat iemand al op... heel lang daar, hoor. Wij hebben dat dan neergezet. Mijn man heeft dat dan nog neergezet met Gusse Wie, de beeldhouwer uit Leunen. Gusse Zeggen wie? jullie dat wat? Nee. Louis Klaassens, Gusse Wie? Gusse wie? Ja. Die wordt zo genoemd in de volksmond. Gusse Ja, wie? maar die is inmiddels al overleden. Maar die twee hebben dat beeld daar neergezet. Ah. En dan mijn man, die had al wel leuke ideeën. Die had er een herdershond naar gezet. De Heer is uw herder, zeggen ze toch? Oh ja. Wimpy. Ja. En, Dus ja, maar het is jammer dat je dat nou net niet kunt zien. Ja. Nou ja, en dan de eenorige Ja. bulldog. Vogeltjes nestelen daarin en ja, Die er staat nestelen- van alles. Ja, nu is het verrek. nestje. Ja, daar gaan dan vogeltjes al jaren maken die dan nestjes in. In de hond. Beestjes, ja. Ja, in het hoofd van de hond, zeg maar. En de kop op de stok. Ja, het zijn allemaal dingen van mijn man hoor, niet van mij. Die was nogal creatief en noem maar op. Dus die had altijd van die gekke ideeën. Die was ook wel een beetje maf, jouw man? Nou, nee, maf was hij niet, maar hij deed wel van alles, laat ik zo maar zeggen. Hij hield wel van een geintje. Ja, juist. Hè, ook met de Ja, de Heer is uw dat zeg je herder. goed, ik wou het niet hardop zeggen. Maar je mag hier wel filmen hoor, als je dat wil, dat interesseert me niks. Maar er valt verder niet zoveel te zien. Maar we mogen eventueel even binnenkomen. Ja, kom maar binnen. Kom maar. Zo, Wimpy, hij doet niks. Loop maar gewoon door. Hallo, Hij vriendje. doet namelijk niks. Hallo vriendje. Ja, zo. Ja, dan Ja. kun je even snuffelen en dan breekt dat ijs even. Ja. Er valt verder niet veel te zien, allemaal oud. Maar je had het net over jouw man. Jouw man is er niet meer. Nee, die is overleden inmiddels, jammer genoeg. Ja. Hoe lang geleden? 4 jaar geleden. Dus nu zit ik hier in mijn eentje. Moet ik misschien niet hardop zeggen voor de televisie, of niet? Weet ik niet. Ja. Maar verder kinderen? Ja, een dochter die in België woont. Lekker dichtbij? Ja, inderdaad, zeg dat wel. Maar verder, veel land. Beetje woest. De paarden van de buren staan er in het weiland. Snap je? Zodat je niet hoeft te grasmaaien. Ja. Ja. En anders dan gaat dat ook nog helemaal, dan overwoekert alles in wezen, zeg maar. En hoe lang noem jij dit al jouw thuis? 50 jaar. Ja, Ja. 50 jaar geleden 50 is Fanny hier neergestreken. Ja, nou officieel 49, dus zeg maar bijna 50. Ja. En dat samen met toen al jouw man? Ja, die heeft altijd in Leunen gewerkt, zeg maar. En die is op laatst heeft hij op de pont gewerkt, Broekhuizen Assen. Oh, dat Heeft hij ook 20 fietspontje? jaar, hè? Nee, Of het echte de pont? echte pont, ja. Oh, Ja. maar dan moet ik hem toch gekend hebben. Ja, Want dat hij pontje, heet- dat neem ik regelmatig. Ja, vast wel.
Want hij heeft na zijn pensioen heeft hij ook nog wat doorgewerkt. Dan viel hij vaak in en zo, voor mensen die niet konden of ziek waren, weet je wel. Maar hij werkte meestal 's avonds, als het een beetje rustig was. En was het ook iemand die dan... Want die veerman, hè, Ja, uitzonderingen daar gelaten, ja. die houden wel van een praatje. Nee, dat was hij niet zo. Niet? Op de pont zei hij altijd dan... de mensen, als ze praten, duurt maar een paar minuten en dan zijn ze weer eraf. Dat was precies voor hem wat. Hij was niet zo iemand die een half uur zo met iemand kon babbelen of kletsen. Dat zat niet in hem. Oké. Dus op de pont, je ziet mensen, je praat even, hup, weg zijn ze weer. Dat is precies wat hem heel goed lag, zeg maar. En waarom is hij dat gaan doen na zijn actieve carrière? Nou ja, zo'n hele actieve carrière heeft hij ook niet gehad. Ik zal maar niet hardop zeggen wat hij allemaal gedaan heeft. Je mag het ook fluisteren hoor, Fanny. Nou ja, hij teelde vroeger wiet buiten. Oké. Hij was, denk ook nog wel een van de eerste die dat deed. Gewoon buiten, op het weiland, hè? In het geniep, natuurlijk. Ja, toen wist eigenlijk nog niemand precies wat het was. Stel maar uit. 48 jaar geleden. Nooit politie aan de deur gehad? Ook wel eens, maar die vonden dat wel mooi. Oh, die kregen dan een sigaretje? Ja, die vonden dat wel prachtig. Ja. Ja, niet zo lang gedaan hoor, maar ja, hij was denk ik wel een van de eerste. Ja. En hoe kwamen jullie hier terecht? Omdat hij beeldhouwde met Gusse Wie. Dat is toch wel best een bekende beeldhouwer. Dat jullie die niet kennen in Limburg. Ja, heel erg. Ja. En daar heeft hij altijd mee gebeeldhouwd. En zo hebben wij dit gaan zoeken, hier in de buurt, hebben we dit gevonden. En waarom zochten jullie zoiets? Nou, dit is helemaal nieuw gebouwd. En het huis hiernaast, ik weet niet of je dat gezien hebt, dat hele oude, zo was dat van ons ook. En woont daar nog iemand in dat huis daarnaast? Nee. Is dat van jullie? Dat heeft inmiddels mijn dochter gekocht, ja. Die uit België? Ja, om daar waarschijnlijk een huis te gaan bouwen of te gaan verbouwen en te gaan wonen. Niet acuut, maar wel met de tijd, ja. En er heeft heel lang niemand in geloofd. Wimpy, godverdamme. Nee, maar hij waakt voor jou. Ja, nou ja, maar nou weet ik wel wie er zijn hoor. Maar eigenlijk is Wimpy is eigenlijk jouw herder. Ja, dat is mijn herder, ja. Misschien denkt hij wel dat hij een herder is. Ja, zou best kunnen. Hij heeft lawaai voor een grote hond, ja. En heeft Wimpy zijn naam nog ergens aan te danken? Of vond je Wimpy gewoon leuk? Nou, we hebben ook een hond gehad die heette Appie. Dus ja, Appie. Zo raar is dat dan niet, hè, dat je Wimpy uitkomt. Ja. En mijn man heette Willem, dus er zit ook nog een beetje... Zei je ook wel eens Wimpy tegen je man? Nee, nooit. Nee. Nooit. Hey, maar jullie teelden dan wiet in de wei? Ja. Hierachter? Daarachter. Oké, ja. maar dus en dan 's avonds in de schemering dan staken jullie samen een toetertje op? Ook wel. Ook ja, wel. ook wel. Of verdiende hij daar ook wel wat centjes mee? Ja, ook wel. En verdiende die ook wat met zijn beeldhouwen? Ook, ja. Ook wel? Ja, ook. Ja. En met de pont. Werk op de pont. En wat deed jij? Ik heb altijd gewerkt. Ik ben begonnen in Maastricht op de dialyseafdeling. Sint-Anna-dal nog, dat oude ziekenhuis. En van daaruit ben ik dan hier terechtgekomen in Limburg. En toen heb ik altijd gewerkt op Maria Auxiliatrix bij de opleiding voor verpleegkundigen en ziekenverzorgenden. Dus ja. Okay, ik heb altijd gewerkt tot mijn pensioen. Dus jij leidde mensen op? Nee, ik was daar de secretaresse en deed de roostermaker en allemaal dat soort dingen. Oké. Ja. Dus jouw man was de beeldhouwer, ik was de vaste verdiener. Ja, en jij zorgde ook een beetje dat het allemaal voor de vastigheid. Dat het financieel een beetje overzichtelijk bleef. Juist. Oké. Ja, goed gesnapt. Hé, en jullie dochter, hè? Ja. Hoe heet ze? Jikke. Jikke. Ja. Hoe oud is Jikke? Jikke is nu bijna 50. Bijna 50. Ja. En die woont in België met haar gezin of zo? Nee, die heeft geen kinderen, maar wel een vriend. Ja. Of een vaste relatie, al heel lang. Ja. Zij woont in België en werkt in Maastricht. Oké, dus oh ja. En hij ook eigenlijk.
ja. En Zij zit in het onderwijs, ja, ja, en hij is een architect. oké. Leuke combinatie, Vind jij? vind ik wel. Ja. Dat is ook een hele goede combinatie, vind ik wel. Is het ook een leuke vent? Ja, hartstikke leuk. Ja? Vent. Echt Bourgondisch, echt Limburgs. Dus een echte Limburger ook? Ja, een echte. Oké. Ja. En Jikke komt uit een kunstzinnig nest? Een beetje wel, ja. Ja. Zij is dat ook, hoor. Zij heeft ook de kunstacademie gedaan in Maastricht. Maar ik niet. Ik ben totaal niet kunstzinnig.